Jan Menno Roosendaal had prachtige jong adult schreeuwen onder het pseudoniem I.E. Bloem. Onder zijn eigen naam schreeuwde hier lees boek Tiebreak. Zijn verhalen binnen mij slepend en verrassend en geen leefde, vriendschap, ouders en squallen. Waarom schreeuwt hij eens voor pubers? Zou hij zelfs nog wat een puber wezen? Toen had de laatste hier een mooie boek geschreven van Jonge Rijn. Waarom van Jonge Rijn? Dat is een goede vraag. Ik schreef daarvoor inderdaad al boeken voor volwassenen. En er gebeurt een heleboel natuurlijk in het leven van een jonge Rijn. En ze gaan natuurlijk te meidje met vriendschappen, ze willen verelen, met squallen, ouders. Wat is er dan leuk aan een boek schrijven? Ik vind de structuur altijd heel erg wichtig. In mijn boeken merk je dat ook wel een beetje. Maar pubers lezen hier en dan net. Dus dat is in zekere zin natuurlijk net mijn probleem. Ik ben alleen maar de scroller en ja, de mat vanuit squallen of vanuit oerheden of wat dan ook, zal er iets dwaan worden matten om ze meer aan het lezen te krijgen. En op het moment dat ze meer lezen, ja, dan matten die boeken er wel wezen. Was je er riek van schrijven? Nee. Ik zocht een stil plakje om even te reis te komen. Emma spoeken me maar door de holle. Ze verwiert me altijd van alles, dat ik dit net goed deed of op dat gebied achteroen. Altijd werd die kritiek van haar. Dat begon me ze staren gewoon heel tijd meer te irriteren. Wist ik dat zelfs maar geen hier die een oor veroordeel je of bekritiseer je? Waarom voelen mensen het betieren zo nederig om oren de les te lezen? Of vervelend te dwaan, liek of die twee misselijks was. Als ik net op een feestje uitnoegen waard, dan organiseerde ik mijn eigen feest vol. Hoe ingewikkeld wie dat nou? Lekkere jonge dingetjes die vindt zijn. Wie zal zelfs al ergens in de 20 wie. En dan het vieze glimke erbij. Als ze de hand maar thuis houden, dat koeken net bij haar. Een persoon die te famkes. Drinkt je wel eens bier? Ik drink wel eens bier, ja, maar net vaak. Dus het is net een wild screwersleven als het hier een nacht terug hebben. Nee, wie maar weer. Nee, totaal net. Wat zou je dan heel graag screwen willen? Ik vind de jonge Rijnboeken het mooiste om te scrollen, dus ik zou graag in deze trend teruggaan willen. Sommige scrollers heb ik wel een lijstje van zingen onderwerpen waar ze ooit nog een keer een boek wil scrollen willen. Nee, die heb ik net. Hoe was dat de meesten die letter onthouden? Ik ga wel in mijn holle, ik wil wel, nou nemen ze dat heel mooi, een body of work. Dus ik wil wel een mooi oeuvre hebben aan het eind van mijn leven. Ik hoop dat dat nog heel veel is, maar wel echt een mooi oeuvre hebben van, nou, hij had toch wel iets maken, zowel in kwantiteit als kwaliteit, dat de tand destijds